lang zit ik in het vak? Nou, uiteindelijk vanaf 18 jaar rijd ik al. Maar mijn 16 jaar ben ik van school gekomen. En toen werkte ik ook op het bureau, maar toen heb ik eerst op de kraan zitten. Hoi. Wij vervieren nu hoofdzakelijk de pasdoen, de kakkels van het bad, zeg maar. Ja, en verder van alles wel. We zitten in een C-container, de reden van Protomai. En er zit een auto die zit in afval bij Omren. Dus op die manier gaan we van alles wel wat. Ja. Nou, ik ken net een soort transportbedrijven die kakkels en doden vervieren. Nee, doden ben wij de enige in Friesland, zeg maar. En de polders, dat die er ook bij. Er zit in elke provincie zit een afdeling met dodenhouders. Dus daar ben we wel een paar meer vervoerd natuurlijk. Maar hier in Friesland en de polders, dat ben wij de enige. Ja. En waarom moeten de doden vervierd worden? Want die beestjes weten toch zelf hoe het algemeen is, hoe ze van A naar B komen moeten? Ja, wel van A naar B, maar net van B weer om. Dat is het probleem. Dus we moeten ze die kant uitbrengen. En ze vliegen weer om. En na je week en over dezelfde doden komen er weer in en brengen we weg voor. En alle keren wat verder. En dat is uiteindelijk een hobby voor de mensen. Ja, bij sommigen wordt het ook al een beetje hoor. Die verdienen er ook al een beetje in doen. Maar goed, voor mij is het gewoon erop, ja. Maar ja, dus ik wil je meestal voor het in en toe laten. Ja, dat hoef ik zelf naar doen. Nee. Dat helemaal goed regelen. Ja, zeker. Ja, wat dan? En is het altijd duidelijk wanneer je de doden loslaten moet? Nee, dat is altijd zo. Maar er zijn speciaal mensen bij die voor de verzwaring van de doden zijn. En die hebben contacten met het thuisfront en onderwijs hoe te berichten binnen. En het had met watermaatje. Het kan zelf voorkomen dat we het dus net lossen kunnen. En dat we staan blijven in dat snijden. Maar het kan dus wel zo wijzen dat je volle langer van huis bent dan het plant weer. Ja, dat is het. Ja, dat is inderdaad zo. En hebben jullie dan zelfs ook doden? Nee. Want dat is makkelijk genoeg, dan win ik altijd eerst thuis. Hè. Dan lees ik alle keer wat die hadden los. Ja, dat ook iets zo'n je toppen weer een keer. Ja, dat is eigenlijk wel kennen, denk ik. Ja. Maar ik denk dat het werkt dan net lang gewoon niet. Waarom zeggen wij hier zo volle vrouwen ontwerpen? Nou, wij hebben een oproep gedaan om de vrouwen, schildersvrouwen, wonen wij graag gaan. Om mooi z'n allen het hoekje te verwinnen en wat mooi te maken. Dus vandaar vrouwen. En waarom is het zo belangrijk dat er vrouwen je vriend schakelen worden? Man is soms wat roeger en vooral die werken heel netjes. Ja. Dus ja, dat is en het is natuurlijk echt volle gezellig erheen. Dan ben je al bouwvakkers en zo, die ben al mannelijk, dus dan er wat vrouwen bij. Ik heb mijn hele leven hier mijn eigen bedrijf gewoon. Ik had hier reclame er nog voor de 4e keer op zijn. Ik denk van 1961 voor de eerste keer. Het is wel zo dat jou omringd waren door een ploeg vrouwen die je mooi helpen. Hoe ging dat? Nou, dat ging volgens mij poer best. Hij hem geen klachten meer, dan is het goed. En die had je gemotiveerd, had hij bezig geweest. En daar kan ik niks over zeggen. Deze kroeg had 3 jaar leegstaan. En dat was eigenlijk al hier een doorn in het erg.
En nu hebben wij het initiatief genomen om de kroeg te gaan kopen in de vorm van een dorpscoöperatie. En de dorpscoöperatie koopt dan het café, het hoekje. En dan zien we daar uitbaters voor. En die uitbaters die binnen er ook al. En die binnen kwart ook al beginnen. Dat is eigenlijk op hele korte termijn werk, maar we vonden dit mooi waar we boeten zitten. En het terras moet weer juppen en het café, het eetcafé, cafetaria erbij. Is het wat dat dan leuk dat je er uiteindelijk zelf ook een oordeel in hebt? Ik vind het zo leuk voor het werk dat al die mannen, dat de mannen achter staan. En dat we mannen proberen om dit werk gezellig en mooi te maken in het hele hoekje. Ja, dat vind ik prachtig. De grap is, ik weet misschien iedereen die hem al verteld, die komma, die had wel 100 keer aan de verkeerde kant staan. Maar nu hebben we het dan maar mooi besloten om alles om te zetten.